Hallo. Kennen jullie het sprookje van de draak? Ja. Ja? Nou, zal ik eens wat vertellen? Ik kende het niet. Maar nu ken ik het wel hoor. En daarom ga ik het nu aan jullie voorlezen. De draak. Er was eens een koninkrijk dat geregeerd werd door een goede koning. In de schatkamer van zijn kasteel bewaarde hij een ijzeren kroon. Die kroon werd al eeuwenlang doorgegeven van vader op zoon, van koning op prins. In oude boeken stond geschreven dat het goed zou gaan met het land zolang de kroon in het bezit was van de koning. En daarom paste hij er ook zo goed op, die koning. In de bergen ten noorden van het koninkrijk woonde een heks. Die jaren geleden door de koning was verbannen. Weet jullie wat dat is, verbannen? Nee. Nee, die was weggestuurd door de koning, die heks. Dus die koning, of die heks, die was hartstikke boos. Ze was weggestuurd omdat ze al een paar keer geprobeerd had de kroon te stelen. Gelukkig was het er nooit gelukt. Maar op een ochtend werd de koning ruw gewekt door een lakei. Majesteit, word toch wakker! De koning droomde net over een bootreisje. Hè? Wat? Is er iemand verdronken? Nee, nee, veel erger, riep de lakei paniekerig. De kroon is weg. Oh, de koning was meteen klaar wakker. Hij sprong uit bed en riep, alle hens aan dek! De kroon is weg! In zijn lange nachthemd rende hij met de lakei naar de schatkamer. Daar stonden de schildwachten een beetje bedremmeld bij de open deur. Ze hadden net even een dutje gedaan toen de kroon gestolen werd. Nou, dat is dom, dat je een beetje een dutje doet terwijl je op de kroon moet passen. Het was vast de heks, zei een van hen. Majesteit, majesteit, klonk het ineens opgewonden. Daar kwam de poortwachter aangerold met een brief in de hand. Een boodschap van de heks. Lees voor, zei de koning. De poortwachter schraapte zijn keel. Het is op rijm. Nu heb ik u waar ik u hebben moet. Mijn hart is bitter. Mijn wraak is zoet. De kroon die u altijd al bezat, behoort nu tot mijn Lombardische schat. Een erezaak, een mooie taak voor mijn gevleugelde draak. Er liep een rilling over de rug van de koning. De Lombardische schat. Verschrikkelijk, riepen ze allemaal. De gevleugelde draak. Rampzalig, klonk het als uit één mond. Met de onvriendelijke groeten van de heks, staat er ook nog onder, zei de poortwachter. Iedereen wist van de Lombardische schat. Het was een goed gevulde kist met gouden munten en diamanten. Hij stond in een grot en werd bewaakt door een angstaanjagende draak. En nu zat de ijzeren kroon ook in die streng bewaakte schatkist. De koning zag er bedroefd uit. Zijn slaapmuts zat een beetje scheef. Wat moeten we doen? Zei hij. Niemand kan de draak verslaan. En wat zal er zo van ons mooie land terechtkomen, majesteit? Vroeg de lakei. We zien wel, zei de koning. Wie weet is het allemaal bijgeloof, dat met die kroon. Maar het was geen bijgeloof. Vanaf die dag ging het steeds slechter met het land en met het volk. De winters waren bitter koud en veel mensen werden ziek. Er kwamen aardbevingen en overstromingen en de zomers werden droog en alle oogsten mislukten. De mensen werden armer en armer en de koning wist niet wat hij moest doen. In hemelsnaam, dan moeten we toch maar een paar ridders
op de draak afsturen, zei hij hoofdschuddend. Hij had altijd een hekel gehad aan vechten. Daarom was hij juist zo'n goede koning. Maar nu moest het maar. Het wordt tijd dat we de kroon weer terugkrijgen, zei hij vastberaden. Vlak bij de grot van de draak woonden twee kinderen. Op een boerderij, Vico en Bella. Bella kon prachtig zingen en dat deed ze dan ook de hele dag. Vico was al best groot en hield zijn vader vaak op het land. Maar hij hield altijd even op met werken als het betoverende gezang van zijn zusje over de velden klonk. Ook alle dieren luisterden stil naar Bella. De geiten stopten met mekkeren, de kippen vergaten te kakelen en zelfs de haan hield zijn snavel als zij zong. Maar deze keer klonk er een heel ander geluid. Hoefgetrappel. Vico stond net te hooien toen er een legertje van wel 20 ridders langskwam. 20, hoeveel is dat? 20, weten jullie dat hoeveel dat is? Dat zijn wel 4 handen vol, hè? Ja, nou, wel 20 ridders kwamen er langs. En hij begreep meteen dat ze op weg waren naar de grot van de draak. Met zoveel ridders zou het toch moeten lukken om dat beest te verslaan. Dat wilde Vico wel eens zien. Hij gooide zijn hooivork neer en holde achter ze aan. De grot lag halverwege een steile berghelling. En onderaan de berg zag Vico de paarden van de ridders staan. Hij klom naar boven. In de grot was de strijd in volle gang. Dat kon hij wel horen. Nieuwsgierig ging Vico naar binnen. En wat hij toen zag, dat zal hij zijn leven niet vergeten. De enorme draak, die stond gebogen over de schatkist. Woest zwaaide die met zijn kop heen en weer en er kwam rook uit zijn open gesperde neusgaten. In het schemerduister van de grot zag alles er angstaanjagend en onwerkelijk uit. Rond het briesende en grommende monster stonden de ridders die hem te lijf gingen met zwaarden en met lansen. Maar de huid van het grote dier was veel te dik. Met lansen, de lansen die braken als lucifertjes af. En op zijn sterke schubben. En het leek alsof die zwaarden hem alleen maar aan het kittelen waren. Ademloos stond Vico te kijken. Onder zijn buik zag hij de schatkist staan. Hij zag de gouden munten en diamanten en de kroon, de ijzeren kroon van de koning, die lag daar bovenop. Kwam een ridder te dichtbij, dan kreeg hij een oplawaai van een sterke klauw of een zwieper van de machtige staart. De ridder vloog dan wel 5 meter door de lucht voordat hij hard op de grond terecht kwam. Al snel droop het leger van de koning af. Zonder de kroon. Vico daalde de berg af en hij liep naar huis. Zijn zusje zat onder de boom voor het huis te zingen. Om haar heen zaten wat egeltjes en konijntjes en die luisterden. En ook de grote hond van de buren, die altijd zo hard blafte, lag stil te genieten in het gras. En toen kreeg Vico een geweldig idee. De volgende dag beklom hij de berghelling weer. Maar nu samen met Bella, zijn zusje. Ik ben bang voor de draak, Vico, zei ze. Tuurlijk, ik ook, zei Vico. Maar we moeten het proberen, Bella. Het enige wat je hoeft te doen is zingen. Bij de smalle ingang van de grot begon Bella al te zingen. Dat klonk als altijd wonderschoon.
En eenmaal binnen galmde het nog veel mooier. De hele grot vulde zich met heldere, prachtige klanken. Daar zat de draak. Hij torende hoog boven de schatkist uit. En wat altijd met de kinderen en de konijnen gebeurde, gebeurde nu ook met dat grote beest. De draak wist niet wat hem overkwam. En hij luisterde ademloos naar het betoverende gezang van Bella. Blijf hier maar staan zingen, op een afstandje, fluisterde Fico in Bella's oor. En toen liep hij heel langzaam in de richting van de draak. Die zat helemaal stil. Nog 2 meter, nog 1. Fico stond nu half onder het gigantische beest. Bibberend ging zijn hand naar de kroon. En hij pakte hem. Op dat moment leek de draak uit zijn roes te ontwaken. Zijn kop zwiepte naar beneden. En Bella schrok. Ze stopte plotseling met zingen. Rennen, Bella, schreeuwde Fico. En hij zette het op een lopen. De draak kwam achter hem aan, maar Bella rende niet weg. Ze begon heel zachtjes weer te zingen. De draak schudde nog een keertje woest met zijn kop en rolde met zijn bolle ogen. Rook kwam er uit zijn neusgaten. En toen werd hij weer kalm. En hij luisterde naar Bella. Fico hield de kroon stevig vast en fluisterde. We gaan langzaam achteruit, maar blijf doorzingen. Zo verlieten ze samen de grot. En eenmaal buiten holden ze half struikelend de helling af. Hoera, hoera, we hebben de kroon, liepen ze blij. Majesteit, dat monster is onverslaanbaar, zeiden de opperridders intussen tegen de koning. Maar wij weten wel beter, hè? Geen enkele ridder is sterk genoeg om de kroon te bemachtigen. Toch moet ik hem terug hebben, zei de koning. Dan zal het met ons land weer beter gaan. Majesteit, hier is de kroon. Een heldere stem klonk opeens door de zaal. Daar stonden 2 kinderen, een jongen en een meisje. En wij weten wie dat zijn, hè? Bella, ja, en Fico, hè? Bella en Fico waren dat. En tot grote verbazing van de koning en de opperridder liep het meisje naar voren, maakte een nette buiging en gaf de koning de kroon. Die stamelde, wie, wat, hoe, dat is hem, echt, geweldig. Even later vertelden Fico en Bella hoe het hun was gelukt om de kroon te bemachtigen. De koning zei wel 20 keer hoe dankbaar hij ze was. En daarna wilde hij meteen horen hoe mooi Bella kon zingen. En alle ridders, lakeien en hofdames, die kwamen allemaal luisteren. En iedereen werd er stil van. Fico en Bella kregen een eremedaille en een forse beloning. Dat kon er ook al vanaf, want het ging al gelukkig heel snel een stuk beter met het land. Wat zo'n kroon allemaal al niet kan doen, zei de koning. Of zou het toch echt bijgeloof zijn? Nee, hè? Het was de koning, hè? En dat was het sprookje van de draak. Wat een spannend sprookje.